U hebt het woord, meneer de vicepremier. Ja, dank u voor de vraag. Laat mij beginnen met mij aan te sluiten bij al de sprekers die hun steun uitgesproken hebben voor die zoveel medewerkers van Brussels Airlines die vandaag in absolute onzekerheid zitten. Zoals aangegeven, wij hebben onmiddellijk dinsdagnamiddag samen met de minister van Werk Muylen en de premier de vakbonden ontvangen. En wij delen absoluut de ambitie om het aantal gedwongen ontslagen, om die zoveel mogelijk te kunnen beperken. Die onderhandelingen, sociale onderhandelingen, die beginnen trouwens morgen. Mijn collega van Werk, minister Muylen, zal straks details geven over het sociale luik. Pour ma part, j'estime qu'il est fondamental que l'entreprise investisse dans tous les travailleurs qui doivent quitter l'entreprise. Cela fait partie du cadre de la loi Renault, mais je pense que c'est aussi une obligation pour toutes les autorités publiques d'investir au maximum dans ces gens qui doivent quitter l'entreprise. Je pense que le mot d'ordre, c'est investir dans les ressources humaines, dans la formation et dans les opportunités pour ces gens qui vont devoir quitter Brussels Airlines, et on espère que ça soit le minimum possible. Men vraagt bijzonder veel van de medewerkers van Brussels Airlines. Het is absoluut niet evident wat men vandaag van hen vraagt. En ik denk dat dat alleen mogelijk is als men hen ook een zeer duidelijk toekomstperspectief geeft. Het zou niet gaan om hen zoveel inspanningen te vragen, maar terzelfdertijd geen enkel perspectief te kunnen geven ten opzichte van hoe hun job binnen de onderneming er zou kunnen uitzien. En dat brengt mij bij de vele vragen die er geweest zijn over een mogelijke steun. Die zou in mijn ogen enkel mogelijk kunnen zijn mits een zeer duidelijk kader. En ik probeer dat kader samen te vatten. Dat moet gebaseerd zijn op een geloofwaardig businessplan, een geloofwaardig bedrijfsplan, met harde engagementen om te komen tot een winstgevende groei die ecologisch verantwoord is. Winstgevend is in mijn ogen een absoluut noodzakelijke voorwaarde. Wij gaan niet aan die duizenden werknemers een perspectief kunnen geven als het bedrijf op een bepaald moment niet financieel duurzaam zou kunnen zijn. Trouwens, de ecologische duurzaamheid die hangt ook vast aan een financiële duurzaamheid. Il faut savoir que si une aide serait hypothétiquement accordée à Brussels Airlines, cela dépasse l'intérêt de cette société individuelle. En tant qu'un transporteur national et société de réseau, Brussels Airlines est l'élément clé d'un cluster aérien. Beaucoup en ont déjà parlé, cluster aérien autour de Zaventem qui est crucial. C'est le deuxième pôle économique dans notre pays. On parle de 60 000 jobs si on compte aussi les jobs indirects qui sont liés à cette activité aéroportière. Garantir la connectivité avec le reste de l'Europe et avec le monde, je pense que tout le monde estime que pour un pays comme la Belgique, avec la position que nous jouons dans le monde, que cette connectivité est clairement essentielle. Et pour une petite économie ouverte qui est dépendante de l'exportation, je pense que je ne vais pas vous défendre le fait qu'un pôle aérien d'importance est important pour toutes les entreprises, aussi pour les PME. Tant de PME qui sont dépendants de l'exportation, avoir accès à un pôle aéronautique est clairement important. Mais, bien sûr, il y a un grand mais. Il est essentiel que la direction de Brussels Airlines, mais aussi la société mère allemande, s'engage pleinement dans un plan d'avenir. L'engagement d'un plan d'avenir, c'est clairement aussi la responsabilité de la maison mère. Brussels Airlines is vandaag geen Belgisch bedrijf meer. Het is in essentie eigenlijk een Duitse onderneming en het maakt op basis van een aantal beslissingen, meneer De Decker heeft referentie gemaakt naar de geschiedenis, maakt op basis van een aantal beslissingen die teruggaan tot 2008 deel uit van een Duitse groep. En dat maakt de situatie complex. Want wat er met Brussels Airlines gebeurt, hangt ook af
van de situatie en het toekomstperspectief van de Duitse moedermaatschappij. Een Duitse moedermaatschappij die zelf in onderhandelingen is met de Duitse overheid. Et donc, la question qu'on aborde ici n'est pas uniquement une question belge. C'est pour cela que je suis en étroit contact avec mon collègue allemand, ministre des Finances. Et c'est clair que ces discussions avec mon collègue allemand, ministre des Finances, sont aussi très importantes pour la perspective qu'on puisse donner en Belgique. Zoals aangegeven, morgen zie ik samen met de premier en samen met mijn collega minister van Werk, Nathalie Meulen, de CEO van de Duitse moedermaatschappij. Ik ben ervan overtuigd dat we tijdens dat gesprek de stem van velen in dit parlement zullen vertolken. Wij willen niet alleen een duidelijk toekomstplan voor deze onderneming. Ik denk dat ik aangegeven heb welke de elementen van zo'n duidelijk toekomstplan moeten zijn. Maar er zal ook duidelijkheid moeten gegeven worden over de situatie en over het engagement van de Duitse moedermaatschappij. Morgen is een belangrijk gesprek. Een eerste gesprek van mijzelf met meneer Spoor. Ik ga ervan uit dat dat belangrijk gesprek, dat niet het laatste gesprek zal zijn dat we met meneer Spoor daarover zullen hebben. Dank u wel. Dank u. Dan geef ik nu het woord aan